Goedenavond. Na 200 jaar komt er een einde aan Gulpener als familiebedrijf en onafhankelijke brouwer. Het bedrijf is sinds deze week volledig in handen van Grolsch. De brouwerijen werken al lang samen. Grolsch had eerder al 15% van de Gulpener in handen. Met de overname hopen de brouwerijen sterker te staan in een biermarkt met steeds meer concurrentie. Grolsch wil het karakter van het bedrijf behouden en de lokale verankering die we hier hebben vinden ze ook belangrijk. Dus we gaan hier in Gulpen door met de productie. Er worden geen mensen ontslagen. We gaan door met lokale grondstoffen. De komende 9 maanden gaan we met mensen van Grolsch die bij ons komen, gaan we samen kijken waar de voordelen te vinden zijn. Want er moet natuurlijk wel gezamenlijk naar synergie gezocht worden. En daar gaan we plannen voor maken. En dan hopelijk na die 9 maanden gaan we die plannen ook verwezenlijken. Ja, het einde van een tijdperk dus, kun je al zeggen. We gaan naar Jos van den Broek. Allereerst, Jos, waarom deze overname? Ging het zo slecht met Gulpener? Nou ja, je merkt de laatste 8 jaar landelijk dat de afname van bier dat steeds een groter probleem wordt. Grote brouwerijen hebben er wat minder last van. Maar bij een kleine speler zoals de Gulpener, waar 60 mensen werken, dan op een gegeven moment kom je toch in de financiële problemen. Dan moet je gaan samenwerken. Dan zoek je contact met andere brouwerijen. Ja, en uiteindelijk is Grolsch dan gekomen in Groenlo, die dan eigenlijk het bedrijf overneemt. Grolsch zal zich dan vooral gaan richten op het gewoon bier, op het pils. En de speciaal bier, dat blijft toch de specialiteit van de Gulpener. Ja, een grote verandering dus. Maar wat gaat de consument daarvan merken? Voorlopig niks. Gulpener was eigenlijk bekend dat ze eigenlijk de ingrediënten uit de regio haalden. Het water, de gerst, de hoppen. En dat zal nog wel even zo blijven. Maar we moeten natuurlijk toch allemaal denken aan wat er in het verleden bij de brandbierbrouwerij in Wilder is gebeurd. Werd overgenomen door Heineken, er leek niks aan de hand. Ja, en een jaar of 5 geleden is daar de productie van het bier brouwen is volledig gestopt. Ja, en de angst bestaat dat dat misschien ook wel de toekomst is van de Gulpener. Ik zou die garantie graag willen geven dat het niet zo is. Maar dat kan ik natuurlijk niet, want we kunnen met z'n allen echt niet in die toekomst kijken. En we weten ook niet hoe die biermarkt zich verder gaat ontwikkelen. Maar wij beginnen hieraan omdat we denken te weten dat we hier met z'n allen een succesvolle route kunnen gaan bewandelen. Maar laten we er over 2 of 3 jaar nog eens op terugkijken. Kijken waar we dan staan. Ja, dat was directeur Jan-Paul Rutte van de Gulpener. Familiebedrijf na ruim 200 jaar komt daar dus een einde aan. Nooit gedwongen, maar wel met pijn in het hart. Jos, dank je wel.